Echt 4. Zeg maar, dit is een vraag dat ik een van de ink hier. Ja, zeg, die hit van tegenwoordig is het echt geen goede mening, hè. Ik weet niet wat dat is met Ella, maar dat is gewoon een mien, hè. Wat gewoon, hè. Oké, nog 4 minuten. Op mijn kortje staat er al een minuut in. Zeg schat, die film van gisteren was raar, hè? Oh ja, en dan is die gang met de Ja, en ik heb die één naar binnen gedaan. Ik hoop dat dat er nog op staat. Hè. Die auto's van tegenwoordig maar even te verkopen, ja, dat gaat gaan. Ik denk het niet. Hey, Colin! Hey, Colin! Dat is een